Well, welcome to our brand new series, Jesus on the Way. In fact, Jesus on the way to the cross as we build up to Easter shows that he is the way. It's a fascinating build-up. I don't know about you, but there are days where I feel like it's been really strategic. What I've done has had purpose in it, meaning in it. The day has rolled on with design in it, and you feel like I've achieved something here, and I understand the why, and we're going somewhere. And then there are those other days, a little more random. Yeah, sort of trying to figure out, why am I doing this? By the end of the day, you may have got some stuff done, but it doesn't quite feel as strategic as other days. When we read the Gospels, it can sometimes feel like the latter. It's a collection of these random stories and this random teaching, but it is not. In it all is a strategic mind of God unfolding the plans and purposes of Jesus the Messiah. And we have chosen to use Matthew's Gospel to teach our way through this series for a reason. And that is this. Matthew was a Levite. He was also a tax collector. Those two did not go well together. He became a follower of Christ out of both those two extreme places. The tax collectors were not at all loved but hated. And the Levites who enforced the law of religion was also something he was set free from. But because of his background, he understood the connection between the Old Testament and what Jesus was trying to do with the New Covenant. So whilst Matthew was not the first gospel to be written, it is quite rightly positioned as the first gospel we read because it bridges the gap between the old and the new. In fact, the theme all the way through Matthew's gospel is the fulfillment of promise. You'll often hear Jesus say something like, in fulfillment of the scriptures, blah, blah, blah. In fulfillment of what the prophets declared, this has happened. And so Matthew's particularly interested in showing through the fulfillment of God's promise that Jesus is the Messiah. And in fact, as we go on the journey, on the way toward the cross, and regarding the cross specifically, the prophetic fulfillments increase. And so we see this narrative and the concentration of those statements of this is a fulfillment of Scripture becomes more intense as you get closer to the cross. And so I know as we dive into this, as we dive into the events leading up to the cross, it's going to help us so much. Understand Jesus better, understand the power of the cross better, and understand our lives as a reflection of His even better. John the Baptist was said to have come to prepare a way for Jesus, removing the obstacles of teaching error, of the old covenant, of rebellious attitudes, calling people to repent, to follow Christ. Jesus himself then, as he went to the cross, prepared a way for us toward the Father. And then the crescendo of Matthew's gospel is this. Our joyful response to the gospel is that we would go and that we would declare this great news, that we would also prepare a way for others to come to know Christ. Thanks, honey. So he's preaching in City this morning, and Judith Van Til is in Almere. Dit is mijn man en hij spreekt vandaag in onze City-locatie en Judith Van Til spreekt vandaag in onze Almere-locatie. Thank you. Brilliant. Why don't we just stand up together? Sorry, sit down, stand up, sit down. I want us Laten we allemaal even gaan staan. Sorry, zitten, staan, zitten, staan. Let's pray. Laten we samen bidden. As we enter this series, I think it's really good to just open up our hearts really wide. Wanneer we samen deze serie opstarten, lijkt het me goed dat the we Spirit onze of God harten doesn't openzetten. just speak in a message. Weet je, de geest van God spreekt niet alleen The gedurende de whole- boodschap. From the moment you get up in the morning to the moment you go to bed, God is going to speak to you. Van het moment So dat many je different moments. opstaat en tot het moment dat je naar bed gaat. God spreekt But I gedurende have zoveel shaped a verschillende message and momenten. asked the Spirit of God to work right through it to speak into your heart this morning. Maar ik heb God gevraagd om te spreken tot je hart gedurende deze hele boodschap. God, we give you this morning, this moment, this next
however long I've got. Zo God, we geven deze ochtend aan u voor zoveel lang als dat ik heb. And we ask you to move. En we vragen u om te bewegen. On top of the things that worry us. Dat u bezig gaat zijn met de dingen waar we zorgen over hebben. See the power of God moving this morning. We willen de geest van God zien bewegen. We zijn verwachtingsvol. Our lives are an offering to you. Want onze levens zijn als een offer voor Holy u. Spirit, whatever everyone's going through today, and online too, because you can't be here, may you feel the power of God coming where you are. En zo online voor de mensen die hier niet bij kunnen zijn, voel je ook de kracht van de Heilige Do a new work Geest. in us in Jesus' Doe name. een nieuw werk in ons in Jezus' naam. In you, amen. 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 Okay, you may take a seat. Oké, je mag weer gaan zitten. I've been so encouraged by the stories of what has been going on in our locations. Ik ben zo enthousiast geworden over wat er gebeurt in onze locaties. Ja, ik ben ook heel enthousiast over. Oh, Gail, him too. I've been talking to so many people and hearing stories of emotional healing. Ik heb zoveel verhalen gehoord van verschillende mensen over emotionele genezing, fysieke genezing. People even in their seats sensing a complete touch of God in their life. Mensen die in hun stoel gewoon voelen dat ze een aanraking We've been van God having people krijgen. at C3 Cares getting healed. We hebben mensen bij C3 Telling Cares gezien stories. die genezen zijn geworden, die And verhalen that's vertellen. not for the month of miracles, all En het right? is niet alleen voor het maand van wonderen. It's because God is bringing an awakening in here. Het is omdat God een ontwaking And realiseert in that's ons where I want to hart. take us today. En dat is waar ik ons wil brengen vandaag. So this is the first in the series, Jesus on the Way. Zo, dit is de eerste in onze nieuwe serie Jezus op het pad. So I took the passage from Matthew where Jesus is in the Garden of Gethsemane. Zo, ik heb het schriftgedeelte Where we're genomen going. van Matthäus, waar Jezus zich bevindt in het hof van So if you've got Gethsemane. your Bibles, please open them up. Zo, als je je Bijbel I've got them on the meegenomen, screen. dan kun je pak dan het schriftgedeelte erbij en So kijk the met ons mee op het context to scherm. this passage is that Jesus has been in the upper room with his disciples, En de context van het schriftgedeelte is dat Jezus in de sharing the bovenkamer Last is. Supper. Is dat hij het laatste avondmaal And heeft. if you go to the book of John, it's where John 14, 15, those incredible parting words to the disciples that he shares with them. I'm the vine, you're the branches. En dat is het gedeelte waarbij Jezus ook in Johannes hoofdstuk 14 en 15 spreekt over ik ben de wijnrank It's en all jullie zijn de in this takken. time frame. Dat is allemaal gedurende dezelfde periode. And then when they've been in the upper room, this is where it starts in Matthew 26, verse 36. En wanneer ze in de bovenkamer zijn, dan kun je lezen in Mattheüs hoofdstuk 26 vers 13. het Jesus volgende. went with his disciples to a place called Gethsemane. And he said to them, sit here while I go there and pray. Sit here and when I go and pray. En zit hier Now, en blijf hier wanneer ik ga bidden. The Garden of Gethsemane sits at the base, at the foot of the Mount of Olives. Zo, het hof van Gethsemane, dat is gezeteld aan het begin van de berg van Olijven. And the Mount of Olives is where Jesus went, but the Bible says he went there regularly. En de Bijbel spreekt erover dat Jezus regelmatig It was naar die his plaats habit. ging. Dat was zijn gewoonte. He went there to reflect, he went there to pray, he Hij went ging there to daar retreat. om te reflecteren, om daar naartoe te gaan, om zich terug te trekken. And in the week leading up to the cross, En in de week die naar het if kruis you read leidde, all four Gospels, wanneer je alle 4 evangeliën you zou find that lezen, Jesus went there 3 times. dan zie je dat Jezus daar 3 keer naartoe ging. Jesus knew where to go Jezus wist waar hij naartoe ging in the wrestle. in de worsteling. He knew his secret place. Hij kende zijn geheime plaats. Verse 37. Vers 37. Jesus took Peter and 2 sons of Zebedee along with him, and he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, my soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. Going a little farther, he fell down with his face to the ground and prayed, my Father, if it is possible, may this cup be taken from me, yet not as I will, but as you will. Now here you've got a serious battle going on in Jesus. Hier heb je een hele ernstige worsteling die in On Jezus the way, plaatsvindt. on the way to Onderweg. the cross. Onderweg naar het And kruis. he's almost caught in a wrestle between his time on earth En hij is gegrepen in deze worsteling van zijn tijd op and aarde. the cost he's about to pay, the cost he's about to endure En de prijs die hij moet doorstaan, die hij moet betalen, to fulfill the plan of God, om het plan van God to vervulling be te nailed geven. to the cross. Om gekruisigd te And worden. he says in Luke, take this cup of agony from me. Hij zegt, Take it away. neem deze beker van kwelling van mij af. And the gospel writer Luke says it was so unbearable, his sweat became like
drops of blood on the ground. This is a wrestle like you and I have never had. En de schrijver van Lucas die omschrijft dat de stress zo intens was dat hij bloed zweette. And in the gospel writer Mark, he says Jesus threw himself on the ground with sorrow and agony. Like he threw himself down, face in the dirt. In Marcus staat omschreven hoe hij zijn gezicht tegen de grond aanlegde om vervolgens zich voor God uit te storten. When I read this, en wanneer ik dit it lees, seems to me that Jesus was already in the process of dying. dan lijkt het net alsof Jezus al in het proces is van It het wasn't just on sterven. the cross. Het was niet alleen op het He was in kruis. a process of dying. Het was in een proces A van process of sterven. letting go, Een right? proces It van feels het like laten that. gaan. Zo voelt het. And prayer was his strength. En gebed was zijn kracht. This was passionate prayer. Dit was You passievol know, if you're about to lose gebed. your life Zoals jij op het punt staat je leven te verliezen. in a very painful En way, op een hele pijnvolle how are you going manier. to pray? Hoe zul je dan gaan You're not bidden? going to be... Je zult niet heel zachtjes gaan You're like, bidden. God, come on. Nee, je zegt, God, kom op. Take this from me. You're going to Neem be dit van mij loud. weg. Je zult heel luid gaan You're going to zijn. be like, everyone's going to see you. Je zult gaan schreeuwen dat iedereen je Because ziet. you got to pay the cost. Want je moet de prijs betalen. Verse 40. Vers 40. Then he returned to his disciples and he found them sleeping. Couldn't you men watch with me for 1 hour? He asked Peter. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Don't we all know it? And he went away for a second time and prayed, My Father, if it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done. This is utter surrender. There is only one way to go and it is utter surrender. Er is maar één manier hoe je dit kunt doen en dat is in complete overgave. It's not the kind of surrender where you can wiggle. Het is niet het soort overgave waar je nog wat beweegruimte hebt. It's not just the surrendering that you and I might have of doubts Het is niet een soort overgave waarbij je nog wat and of twijfel hebt. desires and money Of wat and verlangens plans. en wat plannen en wat No, geld. this is a life laid down to die. dit Happy is- message this morning. Dit is een leven wat je neerlegt om te laten sterven. Dat is een hele blije boodschap And the vanmorgen. wrestle was real, Maar de worsteling was but the echt. cross was calling. Maar de kruis die riep. And it's interesting because when you go back a few chapters and you read Matthew 16, En het is interessant wanneer je dan een aantal hoofdstukken ervoor on the leest in screen. Mattheäus hoofdstuk Isn't this 16. interesting, right? Let's hear this. Jesus told his disciples, Jezus legde uit aan zijn before discipelen, he's in the Garden of Gethsemane, voordat hij het hof van het before Gethsemane he's is, gone to the cross, voordat hij naar het kruis before they ging, even understand what's going to happen on the voordat cross, hij zou begrijpen wat er dan ook maar zou gaan he says, if gebeuren. anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it. And I find this really interesting. Scripture is a foreshadow of what Jesus is going to endure. En ik vind het een heel interessant schriftgedeelte, omdat het eigenlijk een schaduw is voor wat er zou It's a gaan clear komen. message to his disciples and you and me. Het is een hele duidelijke boodschap voor de If discipelen, you're voor going to jou en voor follow mij. me, Dat wanneer je mij your volgt, life's going to be a life of surrender. dat je leven een leven zal You zijn can van see where I'm going overgave. this morning, can't you? Je kunt begrijpen waar ik mijn boodschap naartoe probeer te You brengen. see, how much do you count the cost for following Christ? Hoeveel bereken jij de kosten voor hoeveel het kost om Jezus te volgen? Do you feel a cost? Voel je die Because if you prijs don't, wel? there's something not quite right. Want als je die prijs niet voelt, dan is er iets niet goed. This is mama being a bit like, come on. Ik ben nu een If beetje als you moeder don't die gewoon wat feel the sterk is. cost, Maar als je de prijs niet How hard are voelt, you following Jesus? hoe zozeer How volg je Jezus surrendered dan? are you? Hoe overgegeven ben je dan aan Because Jezus? getting born again and finding Christ Want wanneer je wedergeboren wordt en je volgt is not about Christus, adding him on into your dat life is niet dat je hem and even tagging him on. toevoegt aan je leven. Because I find that when you do that, you realize a few years down the road, oh, I didn't realize this was going to cost me. Want een aantal jaar later, wanneer je wat verder bent in je reis, dan Cost realiseer me je, to be hey, ik wist different. niet dat het me zoveel zou kosten, dat ik anders zou moeten zijn. Cost me to actually give my life on the altar to have it shaped to be like Jesus. Dat ik eigenlijk mijn leven op het altaar zou moeten that's laten who om we are, gevormd te right? worden als Jezus. Maar dat is wie We're we zijn, toch? transformed in Christ, We worden getransformeerd and in Christus empowered for purpose. en bekrachtigd voor een doel. Verse 43. Vers 43. When Jesus came back, he found them sleeping because their eyes were heavy. So he left them and went away once more and prayed the third time, saying the same thing. And then he returned to his disciples and said to them, Are you still sleeping and resting? Look,
The hour has come, and the Son of Man is delivered into the hands of sinners. So rise, let us go. Here comes my betrayer. I'm kind of sectioning it off a bit because I've been trying to go, God, speak to me in this passage. It's very big. En ik ga door het schriftgedeelte heen en ik heb God gevraagd van God, wilt u mij iets laten zien? And you know what? It's really important that you understand what your friends are going through. En weet je, het is heel belangrijk om te begrijpen waar je vrienden doorheen gaan. What I take from that part there Wat ik uit het schriftgedeelte haal, is I need to observe and watch what my friends are going through. is dat ik moet observeren en moet zien waar That mijn vrienden if in doorheen their gaan. journey they're having to lay something significant down, In hun reis, wanneer ze iets betekenisvol that it's moeten my role to neerleggen, have their back. dan is het mijn rol om daar voor hun It's te my zijn. role to pray for them. Dat is mijn rol om voor hun te bidden. It's my role to go, I see your distress signals and I will battle with you. Het is mijn rol om te Right? zien van, hey, jij zit It's in de what we're here stress. for. Ik zal voor jou Each vechten. other. We zijn I hier love voor that. elkaar. And this Gethsemane moment is very, very powerful En dit Gethsemane moment is heel krachtig. because it's where Jesus' vulnerability Want dat is waar Jezus zijn kwetsbaarheid, meets God's power. Gods kracht nodig heeft. It's where Jesus, fully God and fully human, Het is waar Jezus volledig God is His en volledig vulnerability mens. En zijn kwetsbaarheid meets God's grace. heeft Gods genade nodig. And as I was meditating on it and seeking the Spirit of God on this, En als ik hierop aan het mediteren was en ik zocht Gods I geest had a hiervoor, word that formed in me for this church, and it's a prophetic word. had ik een woord dat in mij werd I gevormd, believe. een profetisch woord. I'm not saying I'm an amazing prophet. I've got a word and I want you to hear it though. Ik zal niet zeggen dat ik een fantastisch profeet ben, maar ik heb een woord en ik wil het je laten horen. Because I got it because I was in my welly boots, so I know it was the Holy Spirit. En ik kreeg het woord, want ik zat in mijn welly boots en dan weet ik dat het van de Heilige Geest is. And I was praying it over us as a church, and En I ik- was praying for the awakening that I want to see within us. En ik bad het over onze kerk en ik wil die ontwaking zien plaatsvinden in onze kerk. And I was reflecting on all the healings that have been happening on our altar calls in the last few weeks. En ik keek naar alle genezingen die op onze altar And in calls our hebben groups. plaatsgevonden afgelopen weken. And En I in was onze groepen. Saying, God, how do we position ourselves as a church for an awakening, not from out there, but in here? En ik zei tegen In God, here. God, hoe kunnen we onszelf positioneren van een plaats van het wakker worden. En niet vanuit daar, maar vanuit hier binnen. And I had a moment where I stopped because I felt it in my body. You know, sometimes God speaks and you hear it. Sometimes God speaks and you feel it. En ik had een moment felt waarbij it. God tot mij sprak. En soms dan hoor je God en soms dan ervaar je dat hij spreekt in je lichaam. And he said, you need to rebuild the altars. En hij zei, je moet de altaar opnieuw You bouwen. need to rebuild the altars. Je moet de altaars opnieuw bouwen. And I stopped and I went, altar, altar. En ik zei What's tegen an mezelf, altar? ik stopte en ik zei, altaar. Remind Altaar, me, wat is een like- altaar? Go there. An altar is a place of surrender and sacrifice. Een altaar is een plaats van overgave en van offers. An altar is a place where there is life after death. Een altaar is een plaats waar er leven is na de dood. It's resurrection. Het is opstanding. An altar is a place of consecration, Een altaar is een plaats van opzij zetten. where we give ourselves to God. Waar we onszelf opzij zetten voor It's that God. sweet place of devotion to God, an altar. Het is die bijzondere plaats van toewijding aan God. And I'm het like, altaar. yes, that's it. En ik zeg, ja, dat is het. And I started to imagine, because that's who we are, right? We're C3 En ik Imagine. begin dat mij in te beelden, want dat is Imagine. wie we zijn. C3 Imagine. I started to imagine us building altars. Where? Ik begin ons te zien dat we altaars bouwen. Waar? In our heart. In ons hart. Thank you. Amen. Love you. And I saw that symbolically being built here. En ik zag dat symbolisch gebouwd worden hier. An altar. We have altar moments. We hebben momenten waarbij we We're naar going het to have one altaar in a gaan. minute. So get Hier. ready. En zo in een moment, dan zullen we dat ook gaan And doen. that's Zo for maak je you. klaar But voor. that has to connect to the altar in your Maar heart. dat moet een verbinding krijgen met het altaar van je hart. We're having altar moments in our groups. Zodat we at home, altaarmomenten in our hebben in onze bedrooms, groep, in onze with our families. thuis, met onze around families, the in onze table. slaapkamer, rondom de tafel. And I saw this word for now, but a word for the future, because it's found in this passage in Gethsemane. En ik zag dit als een woord voor nu en voor de toekomst. En ik zag het woord hier in het Hof van That Gethsemane. Jesus faced the cross, the ultimate altar, Jezus ging het Right. kruis tegemoet, het ultieme to lay altaar. his life down, Om zijn leven neer te to bring leggen. us to a place of freedom. Om ons naar een plaats van vrijheid te But brengen. the whole way to the cross was a series for him of altar moments in his heart. En
En de hele weg naar het kruis, dat Not was on a physical een cross, serie van momenten but in van his heart. een altaar. En niet een fysiek kruis, maar een altaar in zijn Where he hart. purposefully and intentionally let go. Waar hij elke keer weer vol bewustzijn And koos that om op te offeren. Is what enabled him to lay down his life. En dat is wat hem in staat Moments stelde om op te offeren. of Momenten van worsteling. Moments of rest. What is an altar? What do we know about an altar? Well, here's the screen. Zo, wat is een altaar? Wat weten we dan This van een altaar? Dit is een altaar. You know, this is what it would have looked like. Dit is ongeveer hoe het eruit zou komen. And from Noah to Jacob, Abraham, David, Moses, they built either with just stones or they looked like this with like 4 horns on the altar for this sacrifice to go on. Zo van Noach tot en met Jacob, tot en met Mozes, Good tot en to met see it, Jozua. right? Dat zijn allemaal mensen die dan zeg maar, op That's what deze you gotta manier build zo in your een heart. altaar zou bouwen. En dat is wat je moet doen Your in je heart's not hart. made of stone though, right? Je hart is alleen niet gemaakt We van build steen, it. toch? We actually build something. Maar we bouwen iets. We bouwen daadwerkelijk iets. Noah first built the first altar. Noach die bouwde het eerste altaar. In Genesis 8, when the ark landed back on dry ground. En Genesis hoofdstuk 8, daar waar de ark op het droge land kwam. And the Old Testament altars represented a sacrifice to God. En het Oud-testamentische altaar staat voor A een unity. offer naar God. Eenheid. Together, a place of repentance. Samen zijn. En soms een plaats van bekering. Altar was a moment of thankfulness when they got round the altar and burnt an offering. It was a thankful moment. Een altaar was een plaats van dankzegging. Dus dat ze in dankzegging offer deden. It took them into their covenant with God. Het nam ze mee in het verbond met God. Sometimes those altars in the Old Testament were places of healing for people. Soms was het altaar van God een plaats van Places genezing. of safety, as Pastor Monique said this morning, of safety. Een plaats van veiligheid. Net zoals dat Pastor Monique And you dus know vanmorgen what? zei. It still is. En weet je, en dat is nog steeds zo. It may not be physical, but there's still a spiritual altar to be built. Het is misschien niet fysiek, maar er is nog steeds een spiritueel altaar om te bouwen. When you read Noah, Wanneer je leest over Noach. you know, he gets out of the boat and there's nada, there's nothing. Hij stapt uit de boot en er is helemaal niks. I never seen this before. I'm like, he builds this altar, but he's got so much to do. En hij bouwt het altaar, maar hij heeft zoveel dingen om te doen. It's been this intense rain, there's nothing there anymore. Dat was een intense regen, er was imagine helemaal that? niets meer. Kun je dat There's no voorstellen? homes, Er there's no roads, zijn geen huizen, er there's zijn no geen wegen, infrastructure. er is geen It's infrastructuur. been killed by the water. Alles is And weggenomen he door het gets out of water. the boat and he's probably going like we do. I've got to get going, I've got to get En productive. hij moet waarschijnlijk gewoon zo, I've got hij to is do waarschijnlijk net things. zoals wij, dat we productief moeten zijn, we moeten dingen gaan doen. Where do I put the animals? They smell. I want to get them away from me, get them a home. Waar zet ik al die dieren? Ze moeten een thuis krijgen. The first thing he does Het eerste wat hij before deed, he does anything voordat hij wat dan ook is doet, he builds an is altar dat hij bouwt and een says, altaar. God, you're first. En dan zegt God u op I de put eerste you plaats. first. Ik zet u op de eerste I plaats. worship you. Ik aanbid u. I place you number one. Ik plaats u op de Do you eerste do plaats. that? Doe jij dat ook? Before anything that you do, before any decision you make, do you grow to that altar in your heart? Voor wat je dan ook doet, groei And jij say, dat altaar in je hart. God, you're number one. En zeg je, God, u bent mijn nummer Before I do 1. anything, you see, have you built an altar in your heart? Heb jij een altaar in je hart gebouwd? It's a wrong teaching. Let me tell you this. It is a wrong teaching Het is- to say that we don't need altars, we don't need to repent because of the cross. Het is een verkeerde Nana. leer om te zeggen, we hebben geen altaars nodig, we hoeven ons niet meer te bekeren vanwege het Some kruis. people will say because Jesus died on the cross, because you're fully healed, you don't need to go to repentance. Sommige mensen You die do. zeggen van, omdat Jezus al naar het kruis is gegaan en je bent al genezen, dat Yes. je niet naar bekering hoeft te We're gaan. already forgiven. Ja, we zijn Yes. reeds vergeven. True, we don't need to sacrifice anything to get approval. Ja, het is Nothing. waar. Je hoeft niks op te offeren om ervaring te approved. ervaren van God. Je bent You're aanvaard. loved. Je bent You're geliefd. perfectly restored. Je bent perfect Incredibly. hersteld. But there is a heart to get right. Maar er is een hart wat For goed the rest gemaakt of moet my life worden. and your life, there are motives that need to be dealt with. Voor de rest van ons leven zullen onze motieven rechtgezet Romans worden. 12 says, it's not on the screen, sorry. It says, Romans 12 says, offer up your body as a living sacrifice. Offer it up as a sacrifice, holy and pleasing to God. This is your act of worship. It's a sacrifice. Het is een handeling van aanbidding. Het is een offer. We are the sacrifice. Wij zijn het offer. Sometimes we're so busy putting things on the altar, Soms zijn we zo druk bezig met And het that's dingen good leggen too. op het altaar. but En you dat and is I need goed. to climb onto it Maar jij en ik moeten erop in klimmen. our heart. In ons hart. And go, God, I give you me. Dus dat we zeggen, God, ik geef u mijzelf. Because we're told to lay down our lives. Want wij worden verteld dat we onze levens moeten Because they're not neerleggen. our own. Want wij zijn niet van onszelf.
We need to get back into this understanding because we've had years of drought in our lives sometimes through COVID and through everything we've been experiencing. En we moeten dit juist krijgen in ons leven door alle droogte die we afgelopen periode gedurende de coronaperiode hebben meegemaakt. So you've been bought with a price. Is dat we teruggaan naar de realisatie van dat we zijn gekocht And met my een prijs. altar I've built over the years. En op de altaar wat ik heb gebouwd in de afgelopen jaren. In my heart, and I take myself there, not on my own, but I take myself there with the Spirit of God. En in mijn hart, dan neem ik mijzelf naar dat punt samen met de Heilige Geest And naar it's het my altaar. place of humility. En het is mijn plaats van And it's nederigheid. my place that I wrestle to get on. En het is often. mijn plaats om te worstelen om daarop te komen. And whether it's been the cry of being in the wilderness for me, En waar daar die roep is vanuit mijzelf waarin ik in de wildernis or ben. needing healing in my body to be able to conceive children, Of waarbij ik genezing nodig had om kinderen te kunnen or verwekken. whether I've just been weary in life, Of dat ik gewoon simpelweg vermoeid ben door het leven. or I need to give him my burden, Of ik heb het nodig dat hij mijn or last Steve's neemt. told me something about myself and I know it's true. Of Steve die legt mij iets uit en wat hij zei is waar. And I need to respond En dan moet ik daarop reageren. because something has to die. Want iets moet sterven. Because in death is resurrection. Want in het sterven, Death daarin is zit de where the opstanding power. in. And if you and I are going to see awakening in our church, En wanneer jij en ik een wakker worden, and een be the ontwaking most willen gaan zien in de attractive kerk, church we could possibly be, is dat we de meest aantrekkelijke kerk zouden zijn die we maar kunnen zijn. Dan is dat omdat and we how leven does hebben. life happen? En hoe gebeurt dat It leven dan? happens through death. Het gebeurt door de dood. It happens through a dying to Het ourselves, gebeurt door het afsterven so van the onszelf. Spirit of God can lead. Zodat de geest van God ons kan leiden. Romans 8:13 En Romeinen 8 vers 13. in the Amplified says, "For if you are living according to the impulses of the flesh, you're going to die. But if you're living by the power of the Holy Spirit, and you are habitually putting to death the sinful deeds of the body, you will really live forever. You'll live habitually, Wanneer je het een gewoonte hebt Habitually. gemaakt. Wanneer je het gewoonte hebt regularly. gemaakt. It's not an altar call once a year. Het is niet 1 keer per jaar een altaar It's an call. altar call you build in your heart. It's your go-to place. Het is een altaar wat je bouwt in je hart. Het is de When plaats God waar je speaks to regelmatig you. naartoe gaat. Waar God tot jou It's nailing spreekt. those disappointments Is dat je die teleurstellingen and nagelt. attitudes and anger En die houdingen en and de the things that boosheid. are unhealthy in your life. En dingen die ongezond zijn And in the je leven. cultural things that you think are okay, but they stand up against the kingdom of En de God. culturele dingetjes waarvan je denkt dat het is oké, die tegen het koninkrijk van God ingaan. It's putting off your old self Het is dat je je oude zelf Why? afdoet. En waarom? because it's corrupt. Omdat het That's what the Bible says. Your old self is corrupt. het is corrupt, het is verkeerd. It's verkeerd. It's broken. Het is gebroken. Where do you do it? Waar doe je dat dan? You do it at the altar, Je doet dat bij het altaar. so that you could be made new in the Zodat je attitude of your mind. Nieuw gemaakt kan worden in de houding van je gedachten. And I want to go the Jesus way. En ik wil de Don't you? Jezus weg Do opgaan. you want to go the Jesus way online? Do you want to go the Jesus way? Wil je de Jezus weg opgaan? So I go to the altar at home. I go in worship, Zo, ik ga naar het altaar thuis. even in the offering aanbidding. moment. En ook tijdens het In the offermoment. lead, like Spirit of God might say something to me, and I'm like, I need to let go. In de service lead, dat ik ervaar van ik moet iets laten gaan. Why did I birth Beautiful Minds? Waarom heb ik Beautiful Minds opgericht? March the 25th, ladies, coming up. 25 maart. Koinonia. Voor alle Really want vrouwen, you to be there. Koinonia, voor alle mensen die een... Altar moments that night. Er zullen die avond een altarmoment I zijn. birthed it with a desire to see women have deep altar heart moments. Ik heb het laten geboren worden met een diep verlangen van vrouwen om To altarmomenten te identify hebben. lies and negativity and insecurity Om leugens en onzekerheid te identificeren. and bring them to the altar. En dat we die kunnen So brengen that naar they het could altaar. renew their thinking. Zodat ze opnieuw hun gedachten And I'm kunnen seeing vormen. its fruit. Amen. En ik zie daar de vrucht van. Amen. And scripture builds this powerful principle. En het Build schriftgedeelte the altar of God in your heart. bouwt het krachtige principe dat je een altaar bouwt in je hart. Your altar is your place of transformation. En het altaar is jouw plaats van transformatie. Your altar in your heart is the place of transformation. Het altaar in jouw hart is de plaats van Because there, on transformatie. the other side of surrender, you get given all that you need. Want daar aan de andere kant van je overgave wordt gevonden Because alles you wat je give the Holy nodig hebt. Spirit permission to move. Want je geeft de Heilige Geest toestemming om God te gives you bewegen. something back in return that the world cannot and will never give you. God geeft je iets terug wat de wereld je niet zal geven When en you niet come kan to the geven. altar, God's there to release power on your thing, on
whatever it is. Wanneer jij komt naar het altaar, dan zal God zijn kracht uitstorten op wat He's het there geeft. to give you a sense of strength and forgiveness. Hij is daar om jou kracht te geven en An vergeving. extraordinary blessing. En buitengewoon On the zegen. altar, Op het demons altaar flee. gaan de The vliedende demonen demonic weg. is real. Het demonische is When you echt. come to the altar of your heart, the demons can't stand it. En wanneer je gaat naar they het will altaar van je wriggle. hart, dan zullen And de they will get demonen angry. vlieden. Ze zullen boos You might worden. manifest if you've got one. Als je er eentje hebt, dan zullen ze Because they manifesteren. hate the altar. Want ze haten het Because they know altaar. the altar moments lead to resurrection. Want ze weten dat het and altaarmoment tot opstanding and zal strength. leiden. En And kracht. that is why we need to rebuild them. En dat is waarom we ze Because opnieuw some of moeten them, bouwen. like when Elijah went to Mount Carmel and he had to rebuild the altar, sometimes our altars get broken in our heart. En net zoals dat Elia dat deed op het berg van For whatever Karmel. Is dat, reason. soms worden altars If afgebroken. you Op got a wat voor hard reden dan heart. ook. En dan heb je een hard hart. But Jesus says, follow me and rebuild your altar. Maar Jezus zegt, morning, volg mij here. en herbouw jouw altaar. I want you to stand with me. Ik wil dat je samen met mij Right staat. now. Op dit moment. I'm going to get the band to come up too. En ik wil vragen of de band ook naar voren wil Let me komen. say you, the wrestle is real. En laat me je Right? dit We zeggen, know is it. dat de worsteling is echt. But the altar is calling you. Maar het altaar roept jou. And there is always an altar in front of you. En er is altijd Always, een altaar probably. wat voor jou staat. You can either jump over it. Dus je kunt er of overheen springen. Thank you, hold on. You know, I've got to an altar moment where the Spirit of God said, Lizby, do this. And I'm like, I'm jumping over this. En ik had een I'm moment not- waarbij de not Heilige going. Geest zei, Hold on. Lizby, doe dit. En, That's lovely. I still need that. en ik sprong er overheen. You can try and ignore it. Je kunt het negeren. You can try and walk around Je it. kunt proberen om But an omheen te altar lopen. is there for you to submit to it. Maar een altaar is daar voor jou om je eraan over te geven. Not to ignore it. Niet om het te negeren. And when we together rebuild the altars in C3 Imagine, En wanneer wij de altars herbouwen in C3 knowing Imagine, that Jesus has done it all, weten dat Jezus het allemaal al heeft but gedaan. when we're so sensitive to the Spirit of God, Maar wanneer we zo gevoelig zijn naar de geest van God. what God said to me is we're going to see fruitfulness we can't even believe. Wat yet. God tegen mij zei is dat we zullen zo een vrucht dragen zien Your wat we niet altar kunnen geloven. Experiences equal fruitfulness. Want de ervaring die je hebt op het altaar staat gelijk aan het vrucht dragen. So from beginning to end on a Sunday, that's what we do. Zo vanaf het begin van de zondag tot en met het einde, dat is wat we doen. We create an altar. We creëren een altaar. We're positioning ourselves to respond to the Spirit of God. We positioneren That's what we onszelf om te reageren op de geest van God. And when you come down here, it's not necessarily for people to lay hands on you. En wanneer je hiervoor komt op het altaar, dan zullen we niet per se handen op je It's to leggen. have an exchange with God. Maar het is dat je een uitwisseling hebt met God. Right? Toch? And let me say this, sometimes I've heard people go, how? En dan hoor ik soms mensen zeggen I've been on van, the hoe altar dan? so many times. I've surrendered so many times to God. Ik heb zo vaak Nothing al mijn changes. leven overgegeven aan Nothing God. Er happens. verandert niks. Er gebeurt niks. Let me give you a few things before we open this up. Maar laat me je een paar dingen geven voordat we dit altaar God's working openen. right now. God werkt. Keep choosing to take another step. Blijf ervoor kiezen om die volgende stap te choosing blijven To zetten. take another step. Blijf ervoor kiezen om die Just because volgende you stap te zetten. don't feel different, that doesn't weigh very heavily in the spiritual world. Want omdat jij niet iets voelt, dat weegt niet heel veel in de geestelijke wereld. Take yourself to faith. Breng jezelf naar een plaats Come. van geloof. Come. I don't mention in here. I mean, come at home when the Spirit of God says something in the middle of the day. Come to Him. En ik bedoel niet zozeer alleen hier, maar wanneer God bij jou thuis Identify spreekt tot what jou. it is Ga that er naartoe. needs to be surrendered. En identificeer datgene wat in jouw leven overgegeven moet worden aan God. And tell your Father, En zeg tegen je vader, this is an old part of me. dit is This is de the oude ugly ik. part of me. Dit is het lelijke gedeelte This van is wie the ik ben. bit that is selfish. Dit is het gedeelte This wat is the zelfzuchtig bit that is. wants to be in control. Het gedeelte wat wil This beheersen. is the part of me that fears. Dit is het gedeelte wat angst Whatever it heeft. is. Wat het dan ook And you get is. specific about it. Wanneer je er heel specifiek op And you open ingaat. up your heart. En je opent je hart. And the power of these moments is in repentance, En de people. kracht van dit moment zit hem in de bekering. Sometimes we've just got to go, God, I'm sorry. Soms dan moeten we tegen God zeggen, stuffed God, it. het spijt mij, ik heb het verknoeid. I let myself walk into a wilderness. I wasn't with your word. I wasn't in prayer. I
I didn't hang with people. Ik ben van u weggelopen. Ik heb geen tijd doorgespendeerd in And uw there's woord of in freedom on the gebed of naar altar. andere mensen. Maar er is vrijheid bij het And you altaar. don't rush. En je haast wait. jezelf niet. Je wacht. You wait Je wacht. in the presence of God and you're still. In de tegenwoordigheid van God. And you ask Him Wanneer je stil for bent what voor you hem. need En je vraagt hem wat je nodig hebt. and you receive it. En je ontvangt het. Maybe a word, it may be a scripture, it may Misschien be een woord, a een peace. schriftgedeelte. It Een may be vrede. a power comes upon you. Misschien kracht dat op je leven You komt. ask Jij vraagt. and you thank Him En je bedankt hem. that He is doing something. Omdat hij iets doet. And you take that decision that you've made En dat de besluit and wat je you maakt. honor it. Je neemt dat en je eert dat. You go and you don't leave it at the altar. You go and you go, how do I make this decision real? Who can I tell about it? En je gaat niet weg van het altaar waarbij je het daar How do laat. I Maar dat je honor het echt maakt. Dat je zegt van hoe kan ik What dat the echt Spirit maken. of God and I have started to work on. En is dat je eert wat God samen met jou is So gestart right om te now, doen. Zo op dit moment. I'm going to open up this place. And this is just symbolic of what I want us to be doing in our heart during the week. En ik wil dit Hier. openstellen. En dit is echt puur symbolisch I've voor wat stood je on kunt countless doen altars. gedurende de On week. Sundays, at conferences. Ik heb op zoveel verschillende altaarmomenten ben ik naar voren When the gegaan. Spirit Tijdens of God conferentie, convicts me. tijdens de zondag. Want de geest When van I God know something needs to change. overtuigt mij. Want wanneer ik weet dat ik iets So moet we're going to just veranderen. start going back into Jesus only you. And I just want you, I'm not going to lay hands on you. Zo, ik zal geen handoplegging bij doen. I just want you to come forward. Ik wil je gewoon vragen om Why? naar voren te komen. En waarom? Because we need to be habitually dying to self. Omdat we in gewoonte aan onszelf moeten And sterven. this is about learning a habit. En dit is het leren To van die create in your gewoonte life. om in je leven op te Because nemen. new shoots are going to come up for you. New Want- things are going to happen. Want nieuwe New power plantjes is zullen available to opkomen. Nieuwe But kracht you zal op can je only leven find it komen. at the altar of your Maar heart. je zult het alleen vinden So come op on, het altaar let's van je start singing leven. that, please. That's Zo laten we beautiful. dat beginnen te zingen. Let's just start singing. And if you know that's you, I want you just to come. Zoals je weet dat jij dat bent, dan No wil ik dat je naar reservation. voren komt. Just come. Zonder terughouden. Kom, Just come. kom. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Come, we come to the altar right now. God. komen naar het altaar op dit moment. Thank you, God. Thank you, Jesus. Spirit of God, Jesus. Jesus, amen. Thank you, God, in this place. Surrender to you, Jesus. Geef ons over aan u, Your Jezus. word. It's not about us, Jesus, it's you. Het draait niet om ons, Jezus, het Oh, draait om Jesus, Thank you, God. If you know you just need to do some work with God, I want you to come on the altar. Als jij weet dat je wat werk te doen hebt met God, dan Sometimes wil ik you je vragen cry. om naar voren te komen. And Soms so dan you huil je. should. En dat is goed. It's good. En dat is wat je moet doen. Sometimes your body shakes. Soms dan That's schudt je good. lichaam helemaal. Dat is ook goed. Sometimes you get on your knees. That's good. Soms dan kom je op je knieën en dat Do is what you goed. need to do. Doe wat je moet doen. Thank you, God. Misschien zit je daar thuis en Take je this kinderen for you. die Take doen this aan for you. overgeven. Pak dit moment voor Build an jezelf. altar in your heart. Bouw een altaar in je leven.
Some of you got to give your mouth to Jesus. Sommigen van jullie moeten jullie mond overgeven aan Jezus. You know, it's like our mouth needs to go on the altar. We're too quick to speak. Is dat je je mond op het altaar moet leggen omdat je te snel bent in het spreken. Is te snel met het hebben van een mening. And you're like, Jesus, I want to be like you, slow to speak, quick to listen, En slow Jezus to be wil angry. zijn zoals u is, dat we langzaam zijn in het spreken, Put langzaam your in mouth on the toren. altar. Leg jouw mond op Some het of you got to altaar. put your control on the altar. Sommigen van jullie zullen het stukje gevoel van beheersing op het altaar You moeten got to leggen. let God do what He needs to do. Is dat je God de ruimte geeft om te doen wat hij moet doen. Some of you got to put disappointment on the altar. Sommigen van jullie moeten teleurstelling leggen op het Because you're altaar. so sad inside. Omdat je zo bedroefd bent van binnen. God goes, bring that disappointment to me. God zegt, breng dat stukje Let teleurstelling me naar mij. rewire it and reshape it. Laat mij het nieuw vormgeven. Some of you got to put your past on the altar because you're still living in it. Zo je moet je verleden geven op het altaar, You are omdat je er not nog steeds in a woont. product of your past. Je bent niet het You are product not van je a verleden. product of your Jij past. bent niet het product You are a van je new verleden. creation. Jij bent een nieuwe schepping. And if you don't feel like that, it's an altar moment. En als je dat niet voelt, dan is dat een altaarmoment voor jou. God, right now, speak in this place. Peter and Monique, don't translate, it's okay. That's weird. You guys, you two have been on a lot of altar moments this year. You've had a lot of altar moments between the two of you because of a whole lot of stuff going on that we know. And look, altar moments healed Monique. But God says, keep them central in your heart. Keep those moments where you put yourself on the altar because you're leading. And people see that, but people find such strength and such hope when you go first. And sometimes they'll be uncomfortable, but that's the cost we pay, right? If you're leading something, sometimes it's costly, it hurts, which is why location pastors and me need prayer, because it hurts to go first. It hurts to recognize something in you that needs to change. More faith that you need to carry people, more energy, more love. So pray for these two and just guard the altar in your heart. God, we pray for, come on Monique, just come up here for a moment. In your heels. Just stretch out your hands to these guys. Father, we pray over you. We just speak that you would keep, you too, okay, this is not just for you. We need to train people in this. We need to take new people, people that are new to faith, and train them in the ways of the altar. And that's what you're going to need to do. You need to go there first so that you train people, that you don't just train them, you inspire them, you impart to them, you take them to the language of the altar, the kingdom of God and the language of that altar, because you've been there and you are a product of your altars, both of you. All of you are, but you two are, and we're thankful for that. And I pray that as they do that, that you would guard them and protect them. And resurrection power would come in those moments for you too. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Demons will flee at your altars as you stand on the altars for other people. As they're there and you're with them, that your strength and your power and your prayer will be for them a tonic and oil that they need. God, thank you. We just stand and declare right now, we will rebuild the altars in this place. And if you know right now as we close, if you know that in your heart you've never given your heart to Christ, your life is an altar to give to Him. Zoals je in deze dienst zit en je hebt nog nooit eerder You je don't hart have to leave gegeven the aan front, by the God. way. You can stay here. You don't have to rush off. Je hoeft niet per se hier als je hiervoor staat weg te If gaan. you want to come back again, if you want to come and worship, Als come je down the front. Als je weer wilt teruggaan naar voren en je wilt dan bidden, kom dan naar voren. But if you know that it's time to give your life to Christ, Maar wanneer jij weet dat het jouw tijd is om je leven te geven aan Christus. because He died for you. Want omdat Hij voor jou is gestorven. Why? Waarom? Because you need freedom. Omdat je vrijheid nodig hebt. Because it's the only way to eternal life. Dat is de enige weg naar And eeuwig because you leven. need to know what love is really like. Omdat je nodig hebt om te weten wat liefde And how God daadwerkelijk has is. plans to be fruitful in your life. I lost my words. En hoe God plannen heeft voor jou om vrucht te dragen in je leven. Hij heeft He's plannen going to voor turn all jou. your mess into something hopeful. Hij zal al de rotzooi veranderen in iets wat But you need vol to van open the hoop door of is. your heart Maar je moet de deur van je hart and let Him in. openmaken. En
En je moet hem And some of binnenlaten. you are being really convicted because you feel like, yeah, you're that prodigal person. En sommigen van jullie zijn heel erg overtuigd dat je zegt, ja, And je your bent die verloren altars are zoon. broken En jouw altaar is because you've gebroken. lost the fear of God in your Want life. je hebt de vrees van God verloren in je The leven. fear of God will cause in you, as it does in me, to create an altar in my Want de heart. vrees van A God good in je fear leven zal maken dat je een altaar zal maken voor hem. of how big He is, Over hoe groot hij strong He is. is, Hoe sterk powerful hij He is. is. Hoe krachtig hij is. You need to maybe rebuild your altar. Jij moet misschien jouw altaar You need to herbouwen. come back to the Spirit of Je God moet terugkomen naar de geest and van say, I God. ask you, Jesus, to take center stage. Is dat u zegt tegen Jezus, Maybe Jezus, that's u you at mag home. in het centrum plaatstaan van mijn And you leven. know you need to take that step. En je weet dat jij die It's stap moet incredible. nemen. Dat is echt geweldig. So I'm going to ask you right now, online you can see a little tag that says, I give my life to Christ. Zo online kun je een banner zien en er staat, ik geef So mijn while every leven aan eye God. here is just closed, let's be respectful. Zo laten we Close onze your ogen eyes. sluiten op dit moment. Laten we vol respect zijn voor deze mensen. You know you need to make that decision today. Wanneer jij weet dat jij dit besluit And moet it's maken vandaag. courageous. En het is moedig. And it's bold, En het is vrijmoedig. but you need to make it. Maar je moet het besluit I maken. want you just to raise your hand in the air, nice and high, so that I can see it. Dan wil ik dat jij je hand hoog omhoog steekt, zodat ik dat I'm kan asking zien. Jesus into my life. Ik neem Jezus aan in mijn I'm leven. coming back to Him. Ik kom terug bij Hem. I need to return to Him. En ik moet terugkeren bij Thank you, Hem. God. I see that. It's beautiful. Dankjewel. Thank Ik zie you. Is je anyone hand. else? So put it nice and high. Is er nog iemand We're anders going to pray all hier? together. Steek je hand hoog omhoog. We zullen zo meteen samen gaan But bidden. God needs to see. It's like a sign of response. I'm here, God. Maar het is een reactie dat je zegt tegen God, God, hier ben ik. Anyone else here? Is hier nog iemand anders? God. Don't jump over this altar. It's too important. Spring niet over het altaar heen, het is te It's your belangrijk. life. Het is jouw leven. Thank you, Jesus. Dank u, Is Jezus. anyone else here? Is er hier nog iemand anders? Okay. Thank you. Let's pray this together. Laten we dit samen bidden. Picture an altar in front of you, as it were, in your heart. Een beeld, een altaar in je hart voor Say this jezelf. together. Laten we het samen zeggen. Father God, Vader God, thank you for Jesus Christ, thank you for Jesus Christ. that He came down That He came down, and died on the altar of the cross died on the altar of the cross. for me, For me, to set me free, to set me free, to transform me, to transform me, to give me eternal life, to give me eternal to life, show me your love. to show me your love. I ask Him into my heart. I ask Him into my heart. Fill me with your Holy Spirit. Fill me with your Holy Spirit. Lead me Lead me in the way everlasting. in the way everlasting. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Come on. Let's thank God. Thank you, God. And I know if you made that response, that's fantastic. We'd love to meet you afterwards. Ik weet dat het vinden we geweldig dat jij dit besluit hebt gemaakt. We willen je graag ontmoeten na dit Maybe God's kerkdienst. just started something in you. Misschien heeft God iets in je gestart. Keep it going. Laat het dan gewoon doorgaan. Take this moment and take it on during the week. Neem dit moment en neem het mee in de Go week. away and seek God. Ga hiervan weg en zoek Get a God. journal. Schrijf dingen op. Write on it. How do I create an altar in my heart? Schrijf op voor jezelf. Hoe creëer ik een altaar in mijn leven? Do whatever it takes Doe wat het dan ook nodig heeft. to do the rebuild, right? Om het herbouwen, om You're te going to see starten. incredible things. We gaan echt geweldige dingen zien. Come on, let's get back into worship. Laten we teruggaan naar een aanbidding. Thank you. Beautiful.